Op weg naar huis voor kerstmis. Oh, ik weet dat het nog ver is. Maar voor ik kerst met jou mis, hoe rij ik terug naar huis? En het duurt zo lang, dus ik zing dit lied en droom ervan. Dat ik je straks weer zie, onderweg naar huis, op weg naar huis voor kerstmis. Dus raal ik straks op tijd voor je deur staan. Strak in een park en tip-top, schuif de Felis aan de kant. Doorgaan zonder pitstop, yeah. Op weg naar jouw beloofde land. Terwijl ik zing voor jou. Al hoor jij mij nu niet, vlieg ik voor jou. En ik voel de grond niet, maar jou voel ik dichtbij. Op weg naar huis voor kerstmis. Oh, op weg naar huis voor kerstmis. Want een engel wacht op mij. Ik kijk naar de man die naast me rijdt. Hij is net als ik. Net als ik. Strak in een park en tip-top. Schuif de Felis aan de kant. Ik ben op weg voor kerstmis, yeah. Ik wil naar jouw beloofde land. Dus ik zing voor jou. Al hoor jij mij nu niet, vlieg ik voor jou. En ik voel de grond niet, maar jou voel ik dichtbij. Op weg naar huis voor kerstmis. Oeh, op weg naar huis voor kerstmis. Want een engel wacht op mij. Ik kijk naar de man die naast me rijdt. Hij is net als ik. Net als ik. Ja hoor, dames en heren, het is ik. Jouw Engelsman vriendje, uit Sunderland, Michael Galanteas. En ik heb een Nederlandse versie van Christy is Driving Home for Christmas gezongen. Gezongen door Rob Denees. Ik moest de songtekst wel lezen. Omdat ik kan het hele lied. Want ik kan de hele lied niet onthouden. En omdat ik het hele lied niet onthouden kan. Spijt me, mijn Nederlands is niet hier goed genoeg voor. Ik heb de taal nog steeds gemeesterd en ik heb ernstige help nodig. Wat ik assigned om de trombone gedeelten, dat wat ik met het Sunderland Jeugdorkest om te spelen zijn wel makkelijker dan mijn Nederlands. Ja, wil je nu Nederlands leren, Lorelijn Southern? Want ik heb over jou geklaagd, complained. Ja, ik hoop dat je kan me niet verstaan, want zal ik in ernstige moeilijkheden zitten. Mijn moeder ging naar Lidl's met mijn oom Brian om boodschappen te kopen. Vrolijk kerstfeest allemaal. Doei, tot de volgende keer.